Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom binnen. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Wrapped in luxury, I cried for the moon, but the game is up. It all ended too soon. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Jullie hebben bij één gast onder de tafel van het Omroep Friesland Café. En dat is een zangeres, maar ze werkt ook voor een evenementenorganisator, MBN. Ze draait al heel lang mee in het muziekcircuit. Vrouwtje Kids, ooit binnen in Dokkum, maar alweer een tijdje in Ljouwert wenachtig. Mooi, dat is best welkom. Dank u wel, Willem. Heel leuk om hier te wezen. Hoe is het? Ja, ik zit gewoon volmondig goed. Het leeft, het werkt, het werkt, het doet het al je weer. Hè? En dan doe ik even op de coronatijd. Dat wie gewoon even een hele vervelende onderbreking van de dingen die ik altijd die. En die we altijd dienen. En ja, dat had er wel wat inhakt, maar ik zei ze. Maar ik kan me er wel maar redden in die tijd. Maar ik ben blij dat ik weer de dingen kan doen waar ik zei van haar. Ja. Het feit dat ze erop begint, is dat het wel impact op je leven gewoon had. Op dat stuit, denk ik. Hè? Ja, echt wel. Ja, want dat zei ze wel goed. Hoe gaat het? Ik refereer dan geld die terwijl en uit daar merk ik wel. Ja, toen ging het gewoon wat minder. Ik vond het heel vreemd. En ja, het onderbruts alles. Hè? De dingen die je altijd doet. Je bent altijd lekker in de flow. Jonge publiciteit dan voor NBN-producties. Jongeles Jan. Alles houdt op van hier op Oorendij. En dat weer gewoon heel heftig. Ja. En dan denk je, wat maakt nou? En ja, dus best wel afhankelijk van het werk was dus waarschijnlijk. Maar ik ga wat andere dingen bedacht. Ja, ik ga een pianocursus starten. En ik denk, ja, ik haal je tijd. Het jouwt ook wel wat leuks. Van wat zou ik daar eens mee doen? Maar ik vond het een beetje angstig, de tijd. Maar dat virus. Ik denk, wat gaat er gebeuren? Mijn heitemem ben oud. En dus het gebeurde zo vol, hè? Ja, ik vond het wel even indrukwekkend. Nou ja, uiteindelijk maak ik weer even tocht van, nou, ik mag toch, dat gaat nog volle langer worden dan ik tocht. Dus ik denk, laat ik maar eens even zien of ik wat oors kan. Nou ja, ik zit altijd in de muziek aan alle kanten. Dus ik ben in een kledingzaak van Margriet Terpstra, Shuby, die koe ik. Ik koe haar en ik zeg dat zijn vacature hier, dus ik ga even bellen en ze, nou, kom maar Del. En toen ben ik daar mooi aan het werk in voor een mooi tijdje. Totdat die winkel echt dicht moest. Ik zei, nou dan. Ja, zo bloosde wat ziekje. Nou, toen ben ik maar uit nood naar de GGZ. GGD, sorry. GGD is het, hè? Ja. Nee, het is wel de GGZ. Nou, dan ben ik even niet waar. Nou, maakt niks uit. Toen maar de vaccinatieronde. GGD. GGD is ja, het, ja. En had ik daar de administratie dienen. Voor de mensen die de prik helden, dus al je bekend. Nou ja, dat had ik een tijdje dienen. En toen ging de winkel weer open. En toen ben ik daar rondwerken. Dus ik ging al je wat een beetje bezig blijven. En intussen kunnen we weer gelukkig de dingen van. Ja, maar is het een beetje back to normal intussen voor jou? Ja. Maar wel ik beseffen van hoe fijn het is. Dat weer extra benadrukt van, goh, wat had ik een mooi werk. Eigenlijk, ja. Dat is echt weer. Ik doe mijn hele leven al dingen die ik leuk vind. Dan ben ik wel heel wie is mij. Wat denk je, die periode voor u en vooral hier zo'n punt wezen had voor en na de pandemie? Of denk je dat het op een gegeven moment wel weer vervaagt? Nou, dat had ik altijd gedacht van, zo het echt zo drastisch wezen dat het echt oors is dan voor die tijd. Maar ik kon me dat net zo heel goed voorstellen. En ik had dat nou echt net het idee. Ik denk echt dat het wel een beetje. Het lijkt al een beetje voort, had ik het idee. Ja, alhoewel natuurlijk gevoel. nou weer orenproblemen binnen mijn oorlog en inflatie, noem maar op. Die binnen rijk. Maar het had even los van corona. Nou, had ik het idee dat het wel weer gaat zoals het wie. En, het geheugen is een raar ding, hè? Ja, maar dat is maar goed, hè. Dingen die net leuk binnen. Lekker delete, hè, uit die hallen. En dan weer terug, vooruit zien. Ja. Ja, zo doe ik dat.
Op dit tijd, doe jouw jongles. Best op een paard met Boulevard. Ja. MBN, evenementenorganisator. Ja, Even hoe die precies. laatste ben bij helemaal... Ik daarin werd een beetje bij de basis te lonen. Want een hele protocol net, dat zei het al even. Het houdt echt maar op van hier op Oordij. Dus dat wie ik echt, dat lijkt gewoon stil. Dus alle muzikanten zie je dus alles wie gewoon stappen. En al rond februari, toen is het, mochten we wel los. Dus toen ben we gewoon op de datum dat het weer mocht. En de voorstelling die er stien, die ben gewoon toen weer starten. En dat wie mij hele volle zaaltjes, want mensen die waren nog net, of die hier nog alweer inhalen, evenementen en feestjes. Dus die kochten net direct weer alle kaartjes om naar het theater te gaan. Dus dat hebben we wel even merkt. Dat wie een beetje negatief en dat wie net zo te gek. Maar goed, het mooie wie dat je wel je ding doen kon. Ik doe hoofdzakelijk marketing en publiciteit. En als ik dan contact opnam met de theaters, dan zitten er opeens al die orenmeesken op de plakken van de marketing. Of de Guinean. Nee, die hebben we niet meer. Want iedereen is aan het beweging in deze branche. Dus het wie en technici van onze producties die binnen verhoren. Er is van alles verhoren. Dus dat wie wel even wat struggelend weer starten. Maar inmiddels, we zijn nou weer een IFje er bijna. En nou rent prima. Ik vind het bezoekersaantal in ieder geval bij onze voorstelling echt prima. Neem eens een per voorstelling om even een beeld te schetsen van wat je precies doet. Nou, we hadden dit seizoen, het rent vaak van september tot juni. Hebben we 8 nieuwe vaststellingen erin. En dat binnen onder andere een Dire Straits tribute band uit Spanje. We hadden de Pink Floyd Project hier uit het noorden, uit Friesland. We hebben Stones versus the Beatles. We hebben Queen the Music. Elvis the Music, maar Erwin Nijhoff op het front, die rint correct. We hebben ABBA the Music, die rint Azen in maart. Motel West Coast. Nou, zo ongeveer. Ja. Product tributes. Alle tributes, eigenlijk alle hier Ja, tributes. gespecialiseerd in tributes Ja. en coverbands. Ja, maar tributes binnen het, maar we doen net van hetzelfde jurkje, hetzelfde pruikje en snorken en zo. Hè? Het is echt gewoon, het gaat dus om de muziek altijd. En het is een bepaald concept, een bepaalde type muziek of een bepaalde artiest of band. En dat is gewoon toch wel een beetje ons ding. Misschien voortkomen uit coverbands, waar wij altijd in gaan zitten. Maar ja, het is uiteindelijk binnen het ook een soort coverbands. Maar wel heel erg authentiek benaderen ze de muziek en de noemers. En vaak ook de muzikanten die in die tribute zitten, die ben ik echt heel erg toegewijd aan de muziek die ze spelen. En dat is waarom te jaren en te vielen. En voornamelijk theaters, denk ik dan, Ja. of niet? Ja, en enkele losse openluchttheaters, nog een openlucht evenementen op een plein her en der, Trotloon in de Simmer. Maar verder hoofdzakelijk theaters. En dat is wel een hele prettige markt. We doen wat minder zelf evenementen organiseren, doen we wat minder. Dat hebben we destijds wel dingen, maar de Frieske Music Night. Bijvoorbeeld, dat weer een groot evenement, hè? Fantastisch, heel leuk, heel mooi. Maar ik altijd weer financieel kiele. Altijd op het rondje. En dan wie het krijgt kleren en wie het krijgt wel weer eruit komen of krijgt net financieel. En dan moest alweer beginnen aan het horen hier, want dan moest die artiesten bij boeken en dan een kaartverkoop altijd weer spannend en het wie altijd wel en mijn Frieske Music Night het wie altijd wel heel spannend en super mooi. De Jonne zelf en het nijgenietje en de voorbereiding weer super mooi met mijn kwaradel te zetten en noemers voor Frieske Music Night artiesten te verzinnen welke noemers gaan we vertalen en heel leuk alweer, maar dit is alweer wat veiliger. En voor de muzikanten, die vind ik heel fijn, hè, theaters. Het is spelen van 8 tot half grofwij. En dan mooie tieren. Ja, het is vaak goed georganiseerd. Ja. Techniciën die weer opvangen, Ja. show wordt opbouwd. Ja. En ik kan me voorstellen dat dat wel heel noffelijk is. En een groot verschil was in een achteraf zaaltje ergens in de kroeg zit natuurlijk. Hè? De bezemkast. Ja, Ja, wat ik heel leuk bezig heb. Maar, absoluut. Ja. Iets Ja. echt super mooi. we zetten nu daar mijn nummer van Kajak. Dat had ik alles maar niet werk te krijgen. Hè? Ja, maar nog jeder in Snits. Toen wie ik 4 of 4 weer. En ik ga 3 oudere broers. En die oudste 2 zitten op zolder met hun kamer. En dan gingen ze de muziek aan. De LP's draaien ze. En onder oren van Kajak. En dit vond ik toen al een prachtig nummer.
Ruthless Queen. Ruthless Queen. Ja, de grote hit ik. Ja, Ja, die wil wat letter, hè? Zo'n 20, denk ik. Of zo'n 28. Ja, dat wie wat. Een van hun grootste hits. Maar daar ben ik mee opgegroeid. Dus die muziek, via mijn broers, Supertramp, al die de symfonische dingen en wat. En Queen. Maar later gaan wij mij hun werken vanuit NBM Producties. En dat is zo leuk. Dan ron ik bij Ton Scherpenzeel, door de tuin. En ik denk, goh, wat leuk. Vroeger jij ik dat als band en nu ben ik hier bij hun thuis en mocht ik mijn werkje en die promotie voor het laatste album van Kajak ga ik nog promotie dienen. Dat wie ik trouwens in de coronatijd, dus dat komt mooi even een beetje tussen de waan. En dus dat had ik mij kregen als band al en letter dus in mijn werk. We gaan een rockopera dienen, Nostradamus, met de band en er waren gasten bij. Fantastisch. Ja. Ja. Nou ja, ze komt jeugd. Ja, en En letter hier het werk tegen bij elkaar. Ja. Het is heel mooi. En Grappig. ik vind dat voor het nummer had ik altijd geweldig van Edward Rekers op zang. En Edward is nog steeds in onze producties belutsen. Bij Dat is ook Best of precies, die doet Britain. mij een aantal van die Best of voorstellingen ik mij, hè? En Best of Britain en Motel West Coast. Ja. En ik nog. Nee, dat wie het. Ja. Of Stones. Jong. Soms denk ik het gewoon. dat is zo En toen was het gewoon drok, Jerk. Ja, dat is zeker niet. Ja. Nou ja, Dan, maar juist alsnog weer antwoord op de vraag van hoe is het nou drok dus. En het is weer ouderwets los in dat opzicht. Het is ook wel een beetje hollen en stilstaan momenteel, heb ik het idee. Of ervaar je dat wat Stilstaan over? net, hollen. Nee, hè? Ja, gewoon vooral hollen. Ja. Ja, echt. Ja, maar ik hou er wel van, ja. Ja, de beukering. De beukering. Ja. Goed, de beide broers op een kamertje boven in huis. En ik weet net hoe het bij die thuis zit, maar ik had een zus en die kwam op een gegeven moment ABBA aan. Dan moesten wij jongens op dat moment net zo vol van haar. Maar hoe zit het met die broer? Precies hetzelfde. Ja? Dat is echt een soort strijd, hè? Ja, dat weer een beetje een wetterscheiding in het gezin. Van, Ja, zeker. Maar wie stom en dat wie niks. Van Famkes. Rijenbroers, hè? Dus dat wie 3 tegen 1. Dus ja, dat wie echt dom. Ja, voor Famkes. En maar ja, ik dacht echt dat het via mijn heid, dat die op een gegeven moment een LP kocht van, dat wie Arrival van ABBA. Nou, toen dat jaar, dat wie helemaal prachtig. En Agneta is een mooie blond Famke. Ik wie Saliets, dus dat wie nog, een mooi voorbeeld. Dus ABBA, dat wie toen mijn naaie liefde. ja, en we beginnen noemen Summer Night City draaien. Summer of Nou, dat vind ik gewoon een vet, energiek, lekker nummer. Dat bloot zo mooi. En dat een voorbeeld van wat ABBA... Ja, ABBA doet heel volle verschillende dingen. Heel veel verschillende stijlen. Maar dit is wel dan mijn favoriete hoekje van ABBA. In the sunlight, feel like sleeping. I can't take it for too long. Summer Night City, ABBA, grote hits. En het staat op het lijstje van Vrouwtje Kids. Je moet vragen, omdat ze is zangeres in verschillende bands. Mag ik er maar even bij zitten. Ze werkt ook bij een evenementenorganisator. Draait al een hele tijd mee. En gewoon leuk om eens even te praten hoe je intussen een periode van corona weer een beetje in het werk komen. Maar daar toch even waarom naar de jeugd. Opgegroeid in Dokkum. Was dat lang? Nee, dat is opgegroeid. Nee, wel ben. Dat best binnen. En een jaar of 3 en heel. Dus ik weet er niks meer van. Nee, meestal begin de herinnering van een uur of 4 jaar, had ik het Ja. idee wat. Hè? En dat was snits. Ja, want om in Heid zijn werk moesten we zo naar verhuizen. Wat deed die? Hij zit bij Agrarische Unie. Dus die daar de logistiek van inkoop, verkoop, kunstmest. Het zit is in Dokkum. En daar wennen we wennen aan de streek. En daar hebben we dan eigenlijk de Kamer de Scape met allemaal kunstmest vroeger. Okay. En hier vroeger nog een andere naam en nog betierder. Dat weet ik niet meer. En dat is toen... op een gegeven moment moest mijn heid daar om dat werk naar Snits. Dan zie je het ook onder de kade daar, onder het wetter daar, wat voor wetter daar ik maar in. Bij de oude wettertour. Dus wij ook naar Snits. En dat wie toen voor mijn oudere broers wie dat verschrikkelijk. Die wie hier af te zien. Dat zien het al fjitje. Ja, dus die vonden het wel heftig. Maar ja, naar Snits daar. En daar had ik op de legerskwallen zitten tot mijn 11e. En toen moesten we naar Drachten. Nou, dat weer mijn drama. Nou ja, maar het Oskje nemen. Ja, 5e klasse legerskwallen. Vriendjes, vriendinnetjes, Ja. squallen. Vaak Ja. misschien ook wel wat aan een juf, aan een meester. Ja, het wie gewoon, ik vond het machtig. We werden aan de Boetenring, aan de Hemdiek in Snits.
En daar hingen we al hier, we zeggen zo'n tjerkentorkers, zeggen we. Zo mooi wenden we daar aan de boetenring. En altijd in de weilanden Bjartje en hutten bouwen. En ik kreeg een jonkje destijds. En ik vond dat machtig. En toen moesten we voort. En toen in Drachten. Toen dus kwam ik daar. En zit opeens kwam ik in een klasse. Maar al die famkes met rokjes en dingetjes. En ik, Wat is dit nou? Ja, ik helemaal net mijn ding. En dat had echt wel 3 jaar hier worden. Dat ik daar een beetje... aard ben. Nou ja, dat weer echt net zo'n hele leuke tijd. In het begin, nee. Periode net. En toch had ik daar helemaal een goede vriendin, Hilda. Werd ik snel vriendin, maar en daar had ik letterlijk ben ik daar trouw mij in naar Boulevard. Dus dat is, daar is de muziek ik wil starten, dus hartstikke leuk. En de oudste 2 broers die bleven in snits, dus dat vond ik echt wel heel heftig. En die jongste ging wel mij, maar dat vond ik heel raar. Toen terwijl die wien ik wel 20 en 21, dat die mocht ik wel eens wat. Ja, maar van die het gezinsgang dus in twaan. Nou ja, die echt. En dan is ze op plak, heel dracht niet nooit van je het hele wut net. Dus ik vond het heel lastig. Ingewikkeld. Ja, dat wie voor mij wel. Maar goed. Nou, en de middelbare school en toen modekleding, een middelbare opleiding. En de muziek kwam toen al vrij snel. Wat, wist u een concertganger of plaatje draaien? Eerst maar wat thuis of zo? Plaatjes, heel de plaatjes draaien. En een cassette recorder. Stiekem meisjongen al een beetje? Ja, heel erg. Ja, mijn ABBA vooral, hè. En mijn jongste broer, die ging dus wel bij mij. Die ging mij naar Dracht. En die nam wel eens wat voor... Die hele cd's toen kwamen toen al in, op een gegeven moment. En dan nam hij wel eens wat voor mij op een cassettebandje. En ik was noemers die ik dan... ik zei, die boek helemaal net. Ja, maar dat is echt mooi. Ik Alan Parsons Project. En dan vond ik ze Old and Wise, vond ik geweldig. En hier heb ik Time erop zetten. En ik dacht, wat is flauw. En dan draaide ik het een paar keer. Oh, ik wel heel mooi. Dus die draaien we zaak nog. Ja, is dit clear? Maar zag dan de wereld een beetje... Zag je er dus. Ze kwamen al leren muziek op jou. En die Hilda, die spelen wat gitaar, die vriendin van mij. En dan gingen we samen met jongen wat liedjes. Morning Has Broken begon het wat mij. En toen wat Eagles, weet ik dan wel, dingetjes. En toen op een feestje, toen... kwamen wat jongens in en die ene kon drummen en horen weer bassist en wie een gitarist en wie zelfs zijn vriendenploeg in Drachten. Nou, samen wat zo een bandje starten, ja. Nou. En toen op een gegeven moment hebben we in Oosternijkerk of zo, ergens boven het dak om ergens, hebben we mij die nog een hutspot in voor bandjeswedstrijd. En daar werden we eerste. Maar dat bandje, dat weer het begin van een bandje tiet. Ja. Maar tot die tijd altijd platen draaien. En dat wie mijn ding, radio. En dan de top, wat die vroeg top 100 bij Peerske. Dat wie altijd Goede Vrijdag, wie altijd top 100 alle tijden. Nou, dat zie ik opnemen en machtig. Oh, dat was cassette dekken. Ja, maar dat is het leuke van toen, vind ik. Toen is die nummers maar een paar keer per jaar. En dan koek net alles keepje, in ieder geval. Ik hier net alles. En sommige nummers vond ik fantastisch, maar die hiek dan net. Dus dan weer geweld, dan wist het van, die komt haast in de top 100 alle tijden. Dan komt die, ik noem maar wat, iets van moois van Billy Joel. En nou, kist het altijd opziekje. En dan zet het in een favoriet lijstje of zo. En dan kist het altijd jaren. En nou, sommige nummers bleven fantastisch en speciaal. Maar toch vind ik dat het charmante van vroeger. Het viel misschien wat exclusiever of zo? Exclusiever, ja. Door mij de stream, of YouTube of wat dan ook. Kun je het op repeat zetten? Ja. En toen weer het echt... Toen werd heel bijzonder. Oh, daar is hij. Dat vind ik zo mooi noemen. En dan moest alles stil. En ja, dat vind ik zo leuk. Ja, maar hoop je dat Mem net binnenkomt? Nee. Want dan onderbreekt hij het wel. Wat zachter en wat zachter. En ik zie soms keiloed. En zo'n tv zie ik op een gegeven moment. Want wie toen MTV en toen weet ik veel wat al. Ja, en machtig. Ja, en New Wave die ik toen natuurlijk. U2, The Cure en al je Harry en dingen. Ja, maar mooi. Dat weer mijn jeugd. Protte uitgaan, hè? Ja. Drachten? Jennifer, vooral Malibu. Ja. Toen kon het al stiekem vanaf 15, hè. Dat moest 16 wezen, maar we hadden geen ID-kaart en zo. Dus we konden zo er wel in. Orde 10, hè? Ja, leuk. Ja. Bruniaske kwam ik trouwens net, vreemd. Terwijl daar meer de new wave en de alternatieve muziek werd draait. Ja. Maar ik ging wel wat naar de
heet het, Iduna dingen ik wel. Die Dat ik wel wel, wel wat ja. in, ja. Ja, ja. Ja. Hey, die eerste band van jou, wie dat voor een coverband? Ja, dat waren wat covers. Maar ik weet al niet eens meer hoe het had wel. Nee, dat maakt het niet uit. Het had er even bestien toen. Maar tijdens die, wat ik zei, die Hutspot show, daar waren een paar andere bands. En daar zitten een paar muzikanten bij die, die waren toch wel wat beter. En die begonnen op een gegeven moment ook weer op naar een band. En die hintje elkaar zijn, wij moeten die 2 zangeressen hebben van die band. Dus dat ben heel en ik toen vregen voor het wat Letter Boulevard gehieten. Ja, Jong zijn nog? nee, net meer. Nee. Wat mij wel voor idee, wie het, ik ben puber en ik vind het leuk en ik ben jong. Ja. Hier is de serieuze ambities ook voor het nauwelijks om daar wat een carrière in te maken. Dan ben ik helemaal niet mee bezig geweest. Nee, ik had nog nooit in mijn leven een plan, hoor je? Het gaat altijd. Het ene volgt het oor op en ik liet me een beetje mij zweven. En, dus dat wie ik gewoon. Het wie natuurlijk fantastisch om mij maar qua muziek te kennen, meidje. En de nummers te spelen die het leuk vond. Vooral dat. En dan, tuurlijk kreeg je wat applaus en een aandacht. Nou ja, dat vond ik wel mooi. Altijd leuk, toch? Ja. En, Ooit podiumvrees hoor? nee. Nee, dat straalt ik net uit, maar dat... Nee. Nee, en natuurlijk wel een beetje... Nou, ik vond het wel spannend, maar het wie op een gegeven moment natuurlijk de techniek. Maar dien maar wat. En dan wist wel eens wat scoren en optreden. En dan moest die Janne erin nog een keer. En dan weer wel, dat weer wel een ding. Dus daar koest wel eens wat zenuwachtig van wezen, omdat ze dan wel goed moest presteren. Ja. Maar net om er te staan. Dat vond ik wel mooi. Maar toen jou zelf les in Tusken? Ja. Had je zelf les gehad? Ja, joh. Dus echt wel, want toen ben ik wel mijn les begonnen. En ik denk wel... Nou, want voor sinds ik heb minstens 24 jaar wel les gewoon. Triëren hinnen. Dus ik ben toen mijn les begonnen. En stoppen maar roken natuurlijk. Dat moest dan ook. En ik had altijd les op een gegeven moment in Amsterdam bij een hele goede coach. Verschillende trotlonen ik wel. En, daar ging dus behoorlijk 4 in eigenlijk. Ja, zeker. Want ik wil gewoon wel... Als ik het doe, dan wil ik het graag zo goed mogelijk doen. En ik ben helemaal geen superzangeres. Dat weet ik van mezelf. Maar ik ken wel heel goed van alles. Hoe in fungeren. Ik doe ook verschillende dingen. Verschillende dingen vregen. Dus dat is prima. Maar dan wil ik het ook wel graag zo goed mogelijk doen. En mij zo volle mogelijk plezier. En de best mogelijke techniek. Dus dat ga ik wel leerd. En dat ken ik nou... Trojan, vooral om mensen die beginnen. Ja. Ik had ze al heel veel binnen, dan zeg ik van ik is beter misschien nog naar die of die. Maar mensen die beginnen, of dat voor de lol doen, kijk ik hele prutten mij aan. En dan zorg ik ook dat het ontwikkelt. Dat mensen die mij vrij gauw heel erg groeien in hun zang. En zij zelf stop je maar roken, zorg ervoor dat als het wat ouder bent, als je stem nog haast, Ja. wil ik wezen, Ja. is het lesjaan of krijgen, maar kijk hoe ze het uitdrukt, daar extra belangrijk in. Dat is nog steeds, ik op wat lettere leeftijd, dat is dan een goede stem oerhoogst. Nou, ik merk wel Ik denk dat techniek daarin heel belangrijk is. Hè? Ja, zeker. En sinds ik les jou, dat ik ook wel een 4 of 6, ik had er zelf ook baat bij. Klopt. Ik ben constant, of één keer in de week ook een hele dag, dan ben ik ermee bezig. En ik probeer ik nog weer nieuwe dingen aan mij te krijgen. Want ik ga momenteel zelf geen les meer. Maar dan ben ik nog input op YouTube. Ik nog heel prutte dingen nog wel vinden. Van die kant ik nog net, die insteek ik nog net mij kregen. Want het leuke vind ik wel tradiëren. En heb ik verschillende coaches aan. En die ene vertelt het, brengt het aan. De andere brengt het aan. Nou, en overal pikt wat uit. Ja. En dan kies mij nemen en Trojan. Maar zelf blow ik er ook goed bij. Ja, want hoe hoort die stem goed? Hè? Dan mag ik wat mazzel met haar. Ik bedoel, ja. Die in de bloed fit dat zijn 100ste bewijs spreken en dan worden ze op zijn 40ste al versleten. Dan kun je net zo vol in de waan. Dat zal voor de stem net hoort wijzen. Nee. Maar ik kan me wel voorstellen, zeker omdat dat het echt nog een groot deel van die werk is. Ja. Dus die stem ook goed horen wordt. Nou, dat is echt technisch gewoon goed. Wat kost het naarmate die jaren vorderen meer moeite om de stem in vorm te horen? Wat is die ervaring daarmee? Nou, dat heb ik net. Als het maar bloos te trainen. Ik merk wel, als ik een tijdje net zong ga, dan maak ik wel weer even... kost het meer moeite? Het is natuurlijk een spier. Spieren daar al je, die daar al je met samenwerken. Ja. Werk je als die een tijdje net broekst, moet ze weer even activeerd worden. Ja. We gaan weer muziek draaien. En de naam valt te leven, Alan Parsons. Project, ja.
Ja, en het nummer dus, dat stie op een bandje en dat kreeg je toe. Ja, en ik vond het toen al mooi. Uiteindelijk wie ik fan van de Old and Wise. Dat vond ik dus, daar gaat het mij om. Maar toen kwam dit nummer en ik vond het zo mooi gegeven. Tijd. Ja, het is gewoon de tijd in het hele leven bloot dat. Ik is het net vangen. Het gaat altijd maar trouw. En ik vind het een heel mooi iets. En dat sprutst me heel erg aan. En dan de melodie weer en de zang. Time. To the sea. Till it's gone forever. The Alan Parsons Project en het nummer Time. We draaien het van mijn gast, vrouwtje Kids, jongeres. En mijwerker van MBN, de evenementenorganisator. Best wordt met tijd bezig, want ik heb het idee dus toen even een lekker vooroordeel, dus het vrij licht leeft. Is dat die imago, die manier hoe je hoerkomst? Of wat hoe zei ze dat? Ik kijk net echt een planning of zo wat hinnen. Leeft hoe licht? Ja, dat probeer ik wel. Ja, nou ja. Als het kind, hè, als het talent, alle situaties. Ik ben eigenlijk heel lang zie ik West, mag ik zeggen. En in een jaar, toen tussen mijn 20ste en 30ste. En ik denk dat ik dat daar een beetje leerde. Dat ik dacht van, zo nou, dan moest ik dan het ziekenhuis zien. Bam. Er iets samen gebeurd. En dan lei alles gitro en ik lei daar te niks. Zeg maar. Nou ja, en dus... Maar dat een grote wissel op die leven dus, hè? Ja, dat zeker. En daarna heb ik zoiets van, jongen, als iedere dag als het gezond bent en dat het goed gaat, nou, daar gewoon, daar ben ik heel blij mee. En dat had me in Brutte gebracht, zeg maar. Ja, en daar toch en ervoor, ik denk dat het wel een Brutte gebracht had voor mij. En alleen dus positief iets uiteindelijk. Van iets negatiefs kun je wat positiefs draaien. En ja, dus daar ben ik. Ik zeg altijd weer zie je weer de goede kanten op. Ja, ja, maar dan komt zo'n periode van de COVID, hè? Ja. Is dat examen een beetje terugkwam? Ja. Ik zie wel, we nemen het per dag, ik pak een baantje, oké, dan houdt het op, ik zie wel weer verder. Ja, maar ja, ik lees ook wel mensen uit mijn branche die dan heel leuk weer binnen op alles en op iedereen. En dan denk ik van kies maar beter die tijd sterk in wel wat te dwaan. Maak je er wat van? Wat is wel mogelijk? Altijd die kant. Altijd iets net kind wat kind dan wel. Ja. Want wie dan wel zo'n uitkering, maar dat weet net genoeg voor wat ik wend, wie ik wie wat meer wend. Dus dan kom ik in de knoop. Nou, dan maak ik dus erbij wat oors erbij in de waan. Ja. En dat De mouwen omheen, huppa, mouwen opstroepen. Ja, prima. En ik merk wel dat het is lekker safe. Voor mij is de muziek heel safe, aan alle kanten. Dus uitvoerend en achter de schermen. Aan al die kanten zit ik... dat is volledig mijn ding. Dus ik denk wel... Is het een leuke business? Of het een populair is, maar? Ja, hartstikke. Dit die wereld wel. Ja, daar ben ik helemaal in thuis. Alle kanten. Dat vind ik super leuk. Ja. Ik kijk een tijdje tourmanagement nog dingen van een theatervoorstelling. Nou, dat vond ik echt machtig. Had mij op locatie. Hoef ik het altijd op het podium weer. En ik de achtergrondzang bij René Schumann en Angela heet ze. Dr. Snel en ik. Dat vind ik echt prima. Ja, het merk wel altijd gerelateerd is aan muziek. Vind ik dat heel leuk. En hoe die een rol erin? Want de laatste jaren, ze staan dus gewoon al, wordt er heel veel gediscussieerd. En terecht, vind ik voor een groot deel van, hoe ga je met elkaar om, überhaupt? Een rol van vrouwen in entertainment. Nou, dat is een product misging, laten we eerlijk wijzen. Hast u daar product les van horen of net? Totaal net, nee. Want ik ben daar wel eens even aan waarom, denk nooit iets van waar ik net achter stie. Want toen zit echt nog in het organisatiedeel. Dus Ja. dat komt meestal net in de drukkersreeg, ben belangen. Ja. De gaat om een proteïeld vaak. Ja, maar ik heb daar nooit zelf iets negatiefs in ervaren. En altijd respectvol naar elkaar. En trouwens, als ik meestal net prettig vind om mij te werken, dan doe ik dat gewoon net meer, toch? Dan de groeten. En
Nee, want ik had het. Want jij wel percentages dat ik denk van zo. Saffel op de saffel, die krijgen mij te meidje. Oranje Wikken nog. En ik schrok er ook van. Ja, dat had ik dus ook op Radio 1. En dat zijn natuurlijk verschillende gradaties. Maar ja, het liefst je dat zei iets... ja, het kan net, maar op nul steert bij wijze van spreken. Dus. Tuurlijk, ja. En ik vrees me ook af dat wel ken je. En het komt in alle branches voor, volgens mij. Dus denk ik van ja, is dit te voorkomen? Maar prima dat er 108 fris, heel goed. Want er bent ook grenzen voor iedereen. Niet alleen voor vrouwen, vooral ja, voor mannen. En de manier van mij met elkaar omgaan. Maar ik denk... nee, dus dat is eigenlijk wel heel goed dat er 108 voor is. Maar zelf had ik daar geen negatieve ervaringen in. Nee. Want dan ben ik prodde mij, nou ja, nog steeds. Met bands op een paard. Ik leef eerlijk bij naar het laatste nummer. Komt ik de dronken dropjes in. Ja. Daar zit ik verveelloos tussen. Ja. Maar ik denk dat ik die Dus trouwens, goed van nee, me... Du hast een soort uitstraling van... ja, wat denk je nou? Ja, nou ja, dat is toch... Ja. Ja, dat is wel de manier, denk ik. Helpt dat? Maar dat is onbewust, hè? Ja. Dus dat... Ik denk dat het helpt. Ja, ik vind dat de schuld lijkt bij degene die zich misdraagt. Jij begrijpt niet goed. Tuurlijk, nee. Maar niet eens. Maar het feit dat je er blijkbaar net volle les van hoorn hast... of eigenlijk geen probleem met hoorn hast... zei misschien ook iets over een bepaalde houding of zo? Ja, dat denk ik ook. En ja, hoe vier je? Maar ja, ik wil je eigen grenzen lezen natuurlijk. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die hun eigen grenzen te vieren. En dan letten we spiet en dat maak je dan echt net. Je bent er zelf bij, vind ik eigenlijk altijd. Aan beide kanten. Ja, ik bedoel, ik bloot erbij, dus degene die het door de grenzen gaat, die doet het fout. Dus dat er bewustwording in komt, is heel goed. Maar ik vind in dit geval, als ik voor de dames praat, dames hadden koppen bij. En ja, en net letter geen piepen achteraan. Nee. Je wist er zelf bij dan. Als dat, ja, dat zit ik net een hutje. Ik wil de mensen nou... Nee, maar ik snap je, want er bent twee kanten aan het verhaal. Ja. En nogmaals, net ter verdediging van degene die zich misdraagt. Een tegendeel. En ik het voor de vrouw die het ook komen is. Dat is natuurlijk, het is hun ook komen. En dat wie ik net hun... Nee. Dat had ze dus net wilt. Maar attitude maakt het wel uit dus. Wat je direct van vindt. Dus wel, ja. Nou ja, dat is dan bij mij onbewust. Maar dat zal dan toch... Nou ja, het maakt het wel. Dus doet het anno 2023 het nog steeds leuk vindt. Ja. Als je in een branche zit waar het vervelend werk in is, dan ben je de lol in die geval met jong en gauw kwijt, denk ik. Dat vind ik dus extra. Maar als ik dingen net leuk vind, dan wil ik ze net meer doen. Zo simpel is het. Ja, maar dat jong, dat bloed. Dat jong bloed. Nou, dat dacht ik in coronatijd wel. Ik dacht van, nou... Op een gegeven moment ging ik de Big 5 gig hoor. En ik denk van, nou, dat mag ik toch echt wel een keer ophouden. En dat wie krijgt in die tijd. Ik wil toch nog wel weer een proberen. Ja, toen we weer verder konden. En dan stiert weer op het podium en dan, nee, ja. En de collega's zeiden, nee, dat hoeft helemaal niet te stoppen. En dan wist nog even vregen voor dingen en projecten. Aasten met mijn ABBA The Music. De theater zien, dat is echt een fantastisch mooi project. Maar geweldige muzikanten uit de Nederlandse circuit. Dus ik vind het fantastisch om daar mee te doen. Nou ja, dus ik ben blij dat ik een trots zetten ha. En ik daarin had dus geen planning. Du denkst er wel eens gewoon, maar nou, dus jost het dus wel? Of bist daar wel mee bezig? Zo van, nou, hoe lang nog? Nou, dat had ik dus toen wel even toch. Maar nou lijkt het weer hier. Nou weet ik het echt niet meer. Ik dacht ik nou net stop ben. Met mijn 50ste. Ja, ik ben intussen 52. Nou ja, de beste jongeres die had tot hun 90ste volhouden, ja, toch? Maar, ja, dus het is wel ik zit natuurlijk in Boulevard. Dat is een coverband die in feesttenten optreedt. Nou, we gaan toevallig binnenkort even met elkaar aan mijn tafel van hoe vier er, want Tjinwerg in die feesttenten prut Nederlandstalig spelen en dat vind ik echt niet leuk. Ah, we hebben de irritatieknop gevonden. Ja, de irritatieknop is gevonden. De meezingers? Ja. Want er ligt mij nog wel in een bluff. Ik zeg maar, absoluut. De dijk nog wel waarderen. Ja, Bluffdijk. Maar we mooie liedjes binnen, maar we hebben het over het grote meezingverhaal. Dat is net mijn ding. Nee. Niks aan doen. Nee, dat hoef ik net voor de verdediging. Nee. Smaak is smaak. Smaak. Ja, nee, dat vind ik echt. En dat wordt wel wat verwachten. En dus Boulevard is er echt in mij. Want vroeger speelden we echt alleen maar nummers die we het zelf goed vinden. En dan vind ik zei toen ik speel een hele hoop Toto, Meatloaf. Ja, en nou Queen, en ik wel ABBA. Uiteindelijk Metallica noemen, dat vond ik echt wel te gek. Ik vond het zelf nooit zo leuk, maar toen ik ging spelen, vond ik het te gek.
Ik die dan meer het koor, wat achtergrondkoor. Maar, en het stevige werk vond ik mooi. ABBA, de dance classics vind ik fantastisch. Maar toen kwam steeds dat Nederlandstalige werd steeds meer verwacht. En dat vind ik echt lastig. En in die tweede set dat we een prutte Nederlandstalige. En dan suk ik gewoon zien op om die set. En dan ben ik blij dat die kleren is. En dat, nou denk ik, nou mag ik opletten. Wil ik dit? Want in dit geval, want ik heb wel eens mijn muzikant. Dwaan is vaak wat oors dan een jongs zelfde stereo Ja, oorzetten. klopt. Maar Absoluut. in dit geval komt dat wel in. Dus de draait het thuis net. Maar om te dwaan is het net leuk. Nee. Nou, het leuke vind ik, mag ik eerlijk zeggen, als die hele zaal weer op de hazes gaat, Dat had wel weer wat. dat is toch weer machtig mooi. En dan, nou, toen maar ja, dat kost me gewoon energie. Ik vind dat echt een toneelstukje wat ik dan doe. En dat vind ik dan net verloren. En dan denk je wel, ik ben... ik neem het dan maar even 50 plus. Ja. Wil ik dit nog? Wil ik dat nog, ja. En als we gewoon wel te gekke muziek spelen in zo'n feest, dan vind ik dat wel heel leuk. Maar ik denk dat dat moeilijk is. Dat ze toch graag een band willen die dat echt gedwang gaat. Nou ja, in Boulevard, dat rent al even. 88, echt weer. 88. Dit is begonnen. Wow. Ja. En van die bezetting, is het nog hetzelfde? Ja, dus ik nog. De beste enige. Ja. Oh jee. Ja, oh jee. Doe jij net bij die boedel, de beste inboedel. Ja. En eerlijk, iets en Peterson echt al heel lang, ja? Iets en echt al heel lang. Maar echt van, ja, ik weet net vanaf wanneer, 2 jaar misschien hij, of jou of 4, weet ik net. Maar ja, van het begin, dat ben ik toch gezien hoor. Ja, dus ja, wanneer houdt het op? Ja, nou de band zou misschien wel terug in, maar Barney hoort zelf op. Ja, natuurlijk, dat is een ding. Maar 88, Ja. jeetje. Ja. Ik wist dat het lang door Ja. hier al, maar... Ja, dat is heel lang. Dat is 24 hier dan? Ja, dit hier. In maaien weet. Ja, leuk. Kun je je überhaupt wel een leven voorstellen zonder dan? Nee, vreemd, hè? Nee. Nou, intussen wel wat, omdat ik dus echt wat meer... Daarvoor vregen we... Oh ja, het is nog een ABBA-bandje uit het noorden, ABBA Experience. Daar val ik echt wel eens in. Je bent een Dus- specialist. Ja, een Anjetatje. Anjetje. Hoe zei ze dat? Anjetatje. Ja, nee, maar in die band, in die ABBA Experience hier uit het noorden, is het echt een Frida en een Agneta. En in de ABBA The Music van NBN Producties, de grote productie die in theaters rent, is het gewoon, gaat het om de muziek en net om popjes en jurkjes zoals zij aanhieten. Dus dat is het verschil. Allebei heel leuk. Maar omdat ik dat nou meer doe, meer projecten... en Boulevard is vol en minder worden. Dat we in de jaren 90 wie dat 120, 130 keer. En dat is nou nog 15 of 20 keer. Dus dat is ook minder. En daar vind ik dan wel heel leuk dus om te doen. Ja. The Waterboys, The Hole of the Moon. Willen we een favoriet nummer om te doen? Gaan we dat nooit spelen? Serieus? Ja, dan is het natuurlijk leuk. Nee, maar dat komt dus op in New Wave die het nog heeft gebracht. Ik ga toevallig op Pinkpop eens een keer live zien. Maar ik denk, dit zit in je repertoire. Nee, jong. Ik dacht les nog, want ik het hunzelf spelen nog in live uitvoering. Nou, daar ben ik niks van hoebelen. Vond ik wat ik jerde. Want het is natuurlijk heel breed. Dus achtergrond, de zang zit er in koortjes. Daarom vind ik het nummer zo geweldig. Al die lagen en het wordt opbouwd. Komt steeds meer bij. Koortjes, toeters, bellen en een komeet komt voorbij. En ik vind dat een machtig mooi nummer. Het hele verhaal van het nummer heb ik nooit helemaal begrepen. Maar want het is een aardig apart verhaal. Maar de stem van die man vind ik fantastisch. En gewoon de arrangementen en de opbouw van het nummer. Dat is prachtig mooi van deze. Saw the rain dirty valley. You saw Brigadoon. I saw the crescent. You saw the whole of the moon. The Waterboys, grote hits van een hele tijd geleden trouwens, The Hole of the Moon. Ze spelen nog altijd aan tour. En tot mijn verrassing mag ik ook zeggen, ze zitten net in het repertoire van onder andere Boulevard. Dat mijn gast, Frankie Kids, nog altijd een rol in speelt. Van een jongetje 88, ik wist dat het lang, maar ook nog. Ja, mag ik net de boot zeggen? Oh ja, heel flauw hè. Kind bijna net. Oh ja, net heel wel saai. Ja, mooi toch? Ja. Wat mij opvalt, want de best zangles tot in Amsterdam. Dus bij een grote producties. Boulevard al heel lang.
Maar toch hast u, misschien hast het proberen, maar is het net echt opvallen, een echte solo-carrière. Van ik ben vrouwtje kids en ik ga het even meid zien. Dat waarom net? Nou, nee, daar ben ik net goed genoeg voor. Ja, simpel zat. Ja, nee, ik had daar geen... daar had ik nooit, dus nooit een wenswest of een doel. Of, ik ben lang blij dat ik wat kon mij draaien overal. En dat ik in dit wereldje vind ik gewoon heel fijn om in te zitten. Omdat ik van muziek hoor. Dus we meidje dingen, mij elkaar. We zetten dingen deel. Ik help zalen vol te loeken bij NBN-producties om die mensen een mooie Jonne te gaan. Dus dat vind ik al fantastisch. Een beetje daar onderdeel van te wijzen. Teamplayer? Ja, zeker. Ja. Dus ik hoef helemaal net op het front. Nee. Nou ja, dan had ik ergens een mooi liedje, meisje, jongen in. Hè. Straks ik maar die ABBA The Music. Er ben een paar solo-stukken. Nou, vind ik het fantastisch. Machtig mooi. Maar ik hoef net... ik ben nooit een The Voice iets of iets dergelijks. Of, nee, joh, nee. Maar dan ben ik... Nee, er ben volle beter dan ik. Maar ik ben onderdeel van oren, van bands en een stukje. Ja. En mij qua meidje wat moois. Ooit was het van Droom Hoorn of past het gewoon net bij die karakter Nee, misschien? nee, had ik echt totaal echt nooit Van ik zal als vrouwtje wel eens even solo de wereldtour of Nee. Nederland terug of... Nee, Nee. helemaal niks. Nee, heel eerlijk, heel makkelijk. Als ik maar gewoon muziek meidje ken. Dat vind ik, dat is de uitdaging. Ja. Of de uitdaging, ja. Dat is altijd gebeurd. Dat is altijd sableun. En daar ben ik heel wies mee. En dat is voor mij voldoende. Ja. Dus je accepteert dus in die zin wel een beskierde rol dus eigenlijk. Ja. Of dat past hij misschien dan wordt het best ook nog. Ja. Ja, vind ik heel prettig. En even wat chillen en dan weer mooi weer... Mooi wat hij naar... Ja, mooi plakje. Niet te veel gedoe. Nee hoor. Nee. Lekker. Ja, dat is het wel. Nou ja, de komende tijd had ze het al een beetje sketst. Met Boulevard nog. Boulevard wat plaat. ABBA. Ja, René Schumann die had Azen zien. 20 jaar als een Limburger. Ik misschien net lang moeten gaan. Maar wel heel leuk. Mij zien, vrouw. Nou, dat kun je hoor. Die die intussen een behoorlijk lange carrière Ja, had. ja. Die vanaf zo'n 80 kwam die toen in de Soundmix-show, werd hij bekend. Toen werd ik fan van hem. Dat is heel leuk. Ik denk, wat is dit voor een mooi kereltje. En toen ging ik die muziek van Elvis wat meer waarderen, daarna pas. En ben ik heel prettig naar die optredens geweest. En dat houdt op toen ik een jongetje was. Maar toen ging ik zelf heel prettig spelen. En ik begin meer dat ik mijn boulevard heel vaak spelen. Wel 100 keer in het jaar en daarna meer. Dus ik kon nooit meer naar die René Schumann optredens. Maar dat, prima, dat ronsa. En... maar hij en ik hadden wel eens wat contact houden door de jaren heen. En hij zei dat ik dit werk ook met die. En toen op een gegeven moment de Perilien te bellen hij op van... Hey, we staan binnenkort in Drachten en onze achtergrondzangeres die is ziek. Zou jij willen invallen? Nou, dat vind ik natuurlijk leuk. Bij mijn oude idool invallen. En sindsdien doe ik het vaker. En vrees me vaker ook in Limburg. En zij had straks op 4 mei had ze hun 20-jarig jubileum. Dat ze loopt met me als jongen. En dat grote feest in Sittard in een theater. Dus, nou, en daar ken ik ook al mij dwaan. Nou, dat is dan echt wel leuk. Hè, dat vroeger en nou weer together samenvalt. Ja. En dan dus de ABBA The Music. Een stuk vertrekje in voorstelling. Een hele tour vervang ik Linda Caminita. Die speelt aan mij Mrs. Einstein. Dus dan maak ik mij Mandy Huids en mij Monique van der Ster. Ik geef me trein op het front. Al je ABBA, noem eens dwaan. En dan een boulevard weer wat. Dus, en ABBA Experience, nog een oor ABBA band. Nou, van alles wat. En zo vul ik mijn heel weer. Ja. Drok. Ja, dat wel. Verschillende koorkers. Overal tik, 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 tik. Ja. Maar ik hou ervan. De straalt er ook bij. En dat is mooi om te zien. We gaan nog hier plaats draaien. Billy Joel. Ja. Op een gegeven moment... Toen kwam Gavin DeGraw wat... in mijn muzieksmaak. Volle meer dingen les hier. En ja, ik nog Keen vond ik heel erg mooi. Dus ik moest kiezen. Gavin DeGraw vind ik fantastisch. Had ik drijf jou ook keer live zien. Maar die is geïnspireerd door Billy Joel. En dat vind ik echt zo mooi. Want Billy Joel vond ik van al mijn tiende al fantastisch. Had ik hele grote albums van hoorn. Die is echt zo breed. Wat hij al die verschillende stijlen en zijn stem vind ik fantastisch. Nou, en Gavin DeGraw is geïnspireerd door Billy Joel. Dus laat ik nog even dan de originele artiest pakken.
Maar she's all